We zitten hier in de moestuin van Tessa, Janover. En we zitten niet voor niks hier, Tessa. Jij hebt een prachtig boek geschreven, Moedertje Groen in verbinding met de natuur. De zon schijnt tussen de wolken, de bloemen bloeien hier nog prachtig. Het is bijna ook nog lekker. Ja, en het zit vol met insecten hier. Moedertje Groen. Wat is dat, Moedertje Groen? Ben jij Moedertje Groen? Zo word ik wel gezien in de Bollenstreek, maar Moedertje Groen staat eigenlijk voor deze moestuin, hè, en alles wat groeit, bloeit, kruipt, fladdert, noem het maar op, in de natuur. En dan heb ik eigenlijk een bijnaam gegeven aan Moeder Natuur. Blijf lekker hangen. Ja, ik vind het een hele goede titel. Ook een goede titel voor het boek. Je hebt een boek geschreven met van alles over de natuur. Het begint eigenlijk toen jij kind was, hè? Ja. En bij jou thuis, in de tuin. Ja, lekker knus. Ja, en je beschrijft prachtig zo'n stuk over de vlinders. Ja, klopt. Dat is het stukje op de muur dat ze bij het boven het konijnenhok zaten. En dan hun vleugels open deden en als abstracte kunstwerkjes aan het muur van de buren hingen. En ik heb het stuk over mijn ouderlijk huis geschreven, omdat mijn ouderlijk huis er niet meer is. En ik vond dat echt nog moest een plekje krijgen. En zo zijn we echt bij thuis begonnen en wandelen we lekker samen met de lezer de natuur in. Ja, het zijn echt soms schilderijtjes, hè? Die vlinders. Dat zijn echt de schilderijtjes aan de muur. Abstracte kunstwerkjes in de natuur, hoe ze hun vleugels openvouwen en weer dicht. Dat is schitterend. Ja, maar je beschrijft het ook zo mooi als een echte kunstschilder. Dank je. Ja, zodat wij het beeld voor ogen krijgen. En het is een hele mooie wandeling door de natuur. We komen de Torteltuin tegen. Ja, kijkers thuis. De Torteltuin is ook een ode aan de oude Engelse tuin op het BAVO-terrein, die er nu niet meer is. En dat vond ik zo zonde. Dat was zo'n wilde tuin dat me echt deed denken aan de Torteltuin uit Puk van de Pettenflat. En Pluk, denk ik. Pluk, ja. Of Pluk? Het is Pluk. Ja, Pluk. Ja. En de Torteltuin is er zo'n wilde boel. En ik had nog gehoopt dat er de hasselbramen, dat de bouwers dan gingen spelen en weer kind werden. Maar helaas is de Engelse tuin nu echt verdwenen. Dus ook die moest een plekje krijgen in mijn boek. Ja, maar er is nog heel veel wel, hè? Ja, natuur in Noordwijk. Gelukkig wel, daar wordt ook over geschreven. De duinen, ja, bijvoorbeeld. Ja, en wat zijn de duinen voor jou? Ja, de duinen zijn allemaal kleine landschapjes eigenlijk. Er valt heel veel te ontdekken in zo'n grote woestijn. Maar steeds weer een klein plekje waar heel veel sporen zijn van dieren. En waar je zowel kan uitwaaien als lekker kan ontspannen in een duinpan in het zonnetje. En dan komt de natuur vanzelf dichtbij. Dat vind ik heel mooi aan die grote woestijn eigenlijk. Dat is eigenlijk bij alle verhalen die je schrijft. De natuur is zo dichtbij. Ja, Als je er voor open staat, dan is het heel dichtbij. Dat is zo mooi eigenlijk. Ja, al die hele kleine dingen die jij ziet. Precies. Want een heleboel mensen zien ze niet. Hoe kan dat nou? Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet zo goed. Dat vraag ik me dus ook af. Als schrijvende heb ik me dat afgevraagd. Van haal die doppen nou uit je oren en ga nou eens luisteren en kijken. Want het is echt gewoon, het ligt gewoon voor het oprapen eigenlijk. En het roept ook, joehoe, kijk naar mij, hier ben ik. Dus ik hoop echt dat mensen dat door het lezen van dit boek ook meer gaan zien. Ja, nou, ik denk dat zeker gebeurt. En niet alleen volwassenen, maar zeker ook kinderen. Ja, er staan een paar gedichtjes in en verhaaltjes in die ook zeker toepasbaar zijn voor het voorlezen voor kinderen, heb ik ontdekt. Over de plastic draak of de zeemermin van de Noordzee. En spelenderwijze heb ik zo de verhalen levendig gemaakt dat die verhalen voor jong en oud ook geschikt zijn. Ja, het is een heel mooi gedicht, vind ik, van het Insecthotel. Zou je daar een stukje van voor willen lezen? Oh, natuurlijk. Als je heb je hem hier open? Ja, ja, ja. Een stukje of gaan we hem... Nee, doe maar een stukje. Ja. Het Insectenhotel. Je kent het wel, het Insectenhotel. Op de hoek van de straat zit daar tot 's avonds laat de nachtportier, de rode mier. Aan de bar dansen de muggen zoemend rond het bier. In de bedden dansen de meiten en de wansen. Ze blijven met elkaar chansen. De kletsgrage receptionist, de sprinkhaan, kan het allemaal niet meer aan. Zie hem gaan tegen een badgast. Die is gelukkig niemand tot last.
Zo gaat hij nog even verder. Ja, ja. Over alle dieren uit het insectenhotel. Ja, ja, fantastisch. Mooi, mooi gedaan. En ook om kinderen enthousiast te maken voor de natuur. Want dat doe jij ook, hè? Jij schrijft niet alleen. Jij schrijft, ik ken je van columns, maar ik ken je eigenlijk ook wel van de radio. Ja, nou ja, dus naast het schrijven, waarbij ik dus mensen in verbinding breng met de natuur, doe ik het ook via excursies en strandlessen en moestuinlessen en gaan we het bos in. Dus het is, we probeer echt jong en oud mee te krijgen in de natuur. Dat is eigenlijk waar Moedertje Groen ook voor staat. En lukt je dat? Dat lukt me altijd als de mensen meegaan. Dan is het altijd een enthousiast feestje. Die altijd veel te kort duurt eigenlijk. Want je kan nooit lang genoeg in de natuur zijn. Dus het is echt fantastisch om te doen. Dus elk kinderfeestje kan een Moedertje Groen feestje zijn. Ja, precies. Het is, kan heel simpel zijn. En met kinderfeestjes gaan we vooral ontdekken, hè, en doen en beleven en al onze zintuigen gebruiken. En ik merk eigenlijk dat er weinig verschil zit tussen een excursie voor volwassenen en kinderen, als je die verwondering maar hebt. Ja, de verwondering voor de natuur. En dat doe jij niet alleen overdag, hè? Nee, dat nee. Dat vond ik echt heel bijzonder om te lezen. 'S nachts als iedereen slaapt, dan komt de natuur ook tot leven. Dan zijn er ook geluiden en die wilde ik graag gaan ontdekken, eigenlijk. Wat wel heel eng is, moet ik zeggen. In je eentje door het bos heen sluipen, 's nachts. Ja, dan hoor je echt van alles. Ja, klopt. En dan niet hier het bos, want ja, hier zitten misschien alleen de damherten en wat uilen. Want uilen ook zijn bijzonder, maar dan ook echt wat verder van huis, de Veluwe op. Nou, als je daar een paar wilde zwijnen naast je hebt lopen, dan schrik je wel een hoedje, moet je zeggen. En dan, maar wat doe je? Slaap je dan? Overnacht je in de natuur? Wandel je? Ik gebruik buiten eigenlijk als mijn thuis. Dus alles wat mensen in hun huis doen, dat doe ik eigenlijk buiten. Dus ja, naast het wandelen, verwonderen en beleven, hoort eten koken en slapen. Je primaire levensbehoeften horen daar natuurlijk ook bij. En hoe ga je om met de seizoenen en met zo min mogelijk spullen, kun je dan toch leven met de natuur? En dat vind ik een mooie uitdaging. Ja, dus je hoeft niet alleen in de zomer naar buiten. Nee, je kan het hele jaar door naar buiten. En juist is het ook die verwondering dat als je in de winter het koud hebt, hoe verademing het dan is om in de zomer weer lekker op je blote voeten buiten te mogen zijn. Dan zie je die contrasten, ontdek je extra. Dat is wel heel mooi. Ja, en het zijn de duinen, je tuin, maar ook het strand en de zee. Ja, dat. En wat kun je daar dan ontdekken? Ja, je kunt een zeehond zien als je heel veel geluk hebt. Nou ja, bijvoorbeeld de kleine schelpjes met die gaatjes erin. Dat vroeg ik me als kind al af. Hoe komen die schelpjes, hoe komen die gaatjes er nou in? Hoe komen die erin dan? Ja, er is 's nachts dus, daar gaat het weer, de natuur komt 's nachts tot leven. Op de bodem van de Noordzee is een roofslakje, de tepelhoornslak. En die raspt met zijn tong een klein gaatje in de schelp, spuit dan wat gif naar binnen en slurpt het dan zo weer op, dat weekdiertje wat in die schelp zit. En zo krijg je dus die kleine gaatjes in de schelpen. Dat is waar wij altijd kettingen mee maken en zo. Hè? Ja, en waar je mooi op kan fluiten. Ja, precies. Ja. Ja, iedereen heeft zijn eigen, nou dat is dus de eigen beleving. Maar dat soort schatten zijn dus ook al te vinden op het strand. En allemaal zo dichtbij, hè? Precies, ja, gewoon langs de vloedlijn eigenlijk. Ja, hier in de Bollestreek is echt, het is hier al een en al natuur. Dat zijn die kleine schatten. Dus ik zeg dat de mensen zeggen, ja, Nederland is geen natuur meer. Maar het heeft nog wel natuur, je moet het alleen willen zien. Die vlinders en die bijen bijvoorbeeld, ja, die zijn nog echt wel natuur. Ja, maar die moeten wel bloemen hebben om op. Nou, precies. En dat is dus een volgende stap. Dat meer, dat wij een huis hebben, maar dat de dieren dus ook weer een huis krijgen. Ja. En ben je daar ook strijdvaardig in? Nou, voor de mensen die me kennen, denk ik, ben ik wel strijdlustig als ik ergens me in voorzet voor de natuur. Nou, je ziet het wel in de bermen hier in Noordwijk. Ik vond dit jaar echt bloemenbermen hadden we, hè? Ja, dat kwam door de regen voornamelijk. Oh. Gelukkig, het is lange maar tijd. Maar niet gemaaid? Sommige stukken niet. Dus het begint al te komen. En er is ook veel belangstelling bij de burgers. En ik zeg altijd, we kunnen naar iedereen wijzen. Maar we moeten het uiteindelijk zelf doen. Ja. En als iedereen een klein beetje doet voor de natuur, ja, dan hebben we een bloeiend Noordwijk natuurlijk. Ja. En Bollestreek. Een vlinderstruik in je tuin in plaats van een tegel. Dat zijn die hele kleine dingen bijvoorbeeld. Ja. En dat laat ik hier graag ook zien op de moestuin. Hoe makkelijk het kan zijn eigenlijk. Ja, en een moestuin, til jij dan ook groenten? Ja, het is nu niet echt meer te zien.
Maar ik teel hier zeker wel groenten, maar ik laat de natuur hand in hand gaan met elkaar. Dus de groenten groeien tussen de bloemen en kruiden. Zodat als een plant bijvoorbeeld last krijgt van een plaag, dat de kruiden en bloemen die eromheen staan, die lossen het vanzelf op. Zo makkelijk kan het zijn eigenlijk. Dan hoef ik weinig te doen. En dus is mijn moestuin gelukkig, om het even zo te zeggen. Ja, en wat is nou een hele goede moestuintip? Gewoon zoveel mogelijk laten staan. Niet in de rechte rijtjes kweken. Want de onkruiden, zoals wij het noemen, de ongewenste kruiden, daar komen ook gewoon veel bloemen en bijen op af. Die je groenten weer bestuiven. En als je last hebt van luis? Dan kan je bijvoorbeeld met brandnetel een heel simpel papje maken. Een gier, zoals sommige mensen van de oude garde nog wel kennen. En die kan je aan je planten geven. Brandnetel is een hele goede tegen luis. Kijk. Maar ook goudsbloemen, de oranje bloemetjes bijvoorbeeld. Heel simpel eigenlijk, hè? Ja, de natuur lost het meestal zelf wel op. Ja, en zijn we het een beetje verleerd? We zijn het zeker verleerd, ja. Ik denk dat mensen te snel willen ingrijpen vanaf hoe groter we willen verbouwen, hoe meer ze zijn gaan ingrijpen. En ik denk dat die oude kennis, die verwijs ik ook in mijn boek, hè, daar schrijf ik ook over, heel belangrijk is om weer nieuw leven in te blazen. Dat is ook wat boerderij Veldzicht bijvoorbeeld doet, hè, met kruiden. Want Noordwijk is natuurlijk een kruidenoord. Ja. En die oude kennis, om weer toe te passen met de kennis die we nu hebben, dat gaat heel mooi hand in hand eigenlijk. Nou, je schrijft over je tuin, over van alles, maar ook over de zee. Ja, en de zee zit vol verrassingen, hè? Ja, die mag natuurlijk niet ontbreken, de zee. Nee. In een boek van een meisje aan de kust, zoals ik dat schrijf in mijn boek. En hoe staat het met het seksleven in de Noordzee? ja, dat komt ook in mijn boek voor. Heel spannend, niet te erotisch. Maar het seksleven is verwonderlijk eigenlijk in de Noordzee. In de Noordzee zit al het oerleven. Dus dieren hebben unieke methodes om zich voor te planten. En zoals een platvisje die dan wordt geboren als een gewone vis. En dat zwemblaasje knapt al. En dat visje dwarrelt naar de bodem. En dat oog kruipt naar de andere kant. Ja, dat is fantastisch hoe zo'n beest zich helemaal heeft aangepast aan die ruige omstandigheden onder water. Ik verklap de seksdetails nog even niet. Maar de geboorte kan ik wel alvast verklappen. Ja, die vis die op ons bord ligt. Ja, als je vis eet. Precies. Zo'n scholletje met de ogen inderdaad. Aan één kant, aan links of naar rechts. Het ligt eraan welk soort. Sommigen hebben de ogen allebei aan één kant links en anderen hebben hem aan een rechterkant. Maar dat is dus een uniek hoe dat visje zich heeft aangepast aan die ruige omstandigheden. Die leeft dus echt op de bodem. Maakt zich daarmee wel weer kwetsbaar voor bijvoorbeeld zeehonden. Maar dat zien wij niet als wandelaars. Ja, dat zien we in mijn visnetten zien we die visjes al tijdens excursies. Maar dat is dus, ja, ik wilde daar dus heel graag nog even wat over schrijven. Dat als de wandelaars langs de kust lopen van, wow, dat zit zo dicht bij onze voeten. Dat zit gewoon een meter van de kust vandaan. Ja. Dus dat is wel bijzonder. Ja, dus wat er op je bord ligt, dat is zo dichtbij ook. Ja, eigenlijk wel. Ja, zowel groenten als... Het komt natuurlijk wel wat verder uit zee, sommige dingen. Maar de kraamkamer van de Noordzee, dat is eigenlijk waar wij met onze enkels in staan. Tussen al het leven. Ja, dus gelukkig weten we niet alles wat er gebeurt tussen onze tenen. Wil je ook niet. En wat je binnenkrijgt aan zeewater, wat je dan nog meer aan voedingswaarde binnenkrijgt, dat schrijf ik ook. Dat wil je soms niet weten, nee. Nee. Nee, maar we weten het wel als jij... Als je het boek leest, precies. Ja. Nou, het is gewoon een heel mooi boek, Tessa. Het geeft zo'n mooi beeld van de natuur zo dichtbij. Ontstaan hier op je moestuin. Ja, precies. Jij leert ons eigenlijk kijken door jouw ogen. Door jouw groene ogen. Ja, dat is bijzonder dat je dat zegt. Dankjewel. Ja.